Mais bonjour à tout le monde. D'abord, je suis très heureux. Goeiedag iedereen. Et en Ik même weet temps niet très goed ému. waarom, maar ik ben heel blij en ontroerd dat ik hier vandaag aanwezig Je vois ben. ici des visages que je connais. Ik zie hier bekende gezichten. Il y a mon père, Mijn vader, ce qui est déjà très wat important. voor mij en heel soi. belangrijk Il y a Paul is. Sobol, Paul que je Sobol, connais depuis très longtemps, die ik al lang ken avec lequel j'ai travaillé dans en le met wie ik passé. in het verleden ook al heb Et on gewerkt. s'est retrouvés il y a pas longtemps. We zijn elkaar onlangs Et terug j'ai lu le livre de mon tegengekomen. père, j'ai lu le livre de Sobol, j'ai Ik lu heb beaucoup over de livres. deze eerste generatie veel boeken gelezen. Dat van Sur mijn cette vader, génération, dat sur van la Paul première. Sobol. Et évidemment, ça a beaucoup nourri mon travail. Het heeft mijn werk veel gevoed. Ça l'a nourri d'autant plus que ce que je vais vous raconter un peu Vandaag zal aujourd'hui, ik u c'est vertellen un over peu het le proces processus van de de creatie van het l'écriture et de boek, la création du livre, plus que l'histoire. meer dan over het verhaal zelf. Parce que je ne vais pas vous faire de spoiler pour ceux qui l'ont pas Ik lu. wil immers niets Mais ça finit verklappen, bien. Vous maar het inquiétez heeft pas. wel een happy ending. Et, mais ça a été une très très longue gestation. De voorbereiding nam me Une veel longue tijd in. gestation dans la mesure où, déjà enfant, Als kind vous al voyez là derrière, je recopiais des tekende photos ik de famille. familiefoto's over Je savais que je voulais être en dessinateur. wist ik dat ik tekenaar wilde worden. Alors petit, je recopiais Spirou, Ik kopieerde de Lucky Luke, striphelden les Schtroumpfs. Je lisais Spirou. voor ik Robbedoes kon lezen, Je l'ai même regardé avant de savoir lire. bekeek ik de Je plaatjes. suis né comme Obélix. Je suis tombé Ik ben een dedans quand beetje j'étais zoals petit. Obelix er eigenlijk ingevallen toen ik En klein was. 54. J'étais Ik gosse ben à geboren l'âge in d'or de la België bande in dessinée belge, qu'on 1954 appelle aujourd'hui la BD franco-belge. en groeide op in de Et gouden je me jaren suis van de vraiment nourri de Frans-Belgische toutes ces strip. images que je recopiais et je savais Ik voelde me met al die que quand je serais tekeningen grand, die je ik serais dessinateur, c'était ondertekende, clair pour moi. overtekende, Mais je dat ne het savais duidelijk pas. was dat ik later tekenaar zou worden. Donc les gènes sont passés. Ils sont pas Ik wist restés en echter Allemagne, niet dat mijn vader ni en dit ook Pologne. wilde. Ils sont revenus en Ik heb Belgique. eigenlijk zijn genen en ik wist het niet. D'un Zijn autre genen côté, zijn niet in Duitsland of on Polen avait gebleven. quelques albums de photos de Ze famille. zijn met hem meer naar België maison. gekomen. Thuis Il y hadden we avait enkele quelques familiealbums. photos que mon père avait pu récupérer après la Na de guerre de sa oorlog kon famille. mijn vader maar een paar foto's van zijn familie redden. Du côté de ma mère, tout était là. Van mijn moeder puisque was alles er les nog, Suisses, qui sont tous omdat revenus haar après la familie guerre. gevlucht was naar Il y a eu une Zwitserland. interruption dans leur vie de famille. Et je ne sais pas pourquoi. Il y a quelque chose qui me poussait. Ik weet ces niet wat me dessins-là. ertoe Je devais aanzette, avoir maar ik 12 ans, 13 kopieerde ans, 14 ans. mijn zusje, Je recopiais. mezelf, Là, c'est ma grande mijn sœur et vader, moi-même. mijn grote Là, zus, vous voyez mon père en haut, mijn ma grande sœur pasgeboren sur un zusje. vélo, ma petite sœur qui venait de naître. Je recopiais des photos de notre album de famille. Door het overtekenen Parce van que die quelque foto's part, probeerde j'essayais ik de ons raconter verhaal une te histoire, vertellen, je connaissais pas nos maar ik histoires. kende het verhaal eigenlijk niet. En fait, toute la démarche qu'il y a derrière mon livre, Heel deze inzet is een une poging tentative de comprendre om die tweede generatie, ce qu'est waartoe la ik deuxième behoor, génération à laquelle te kunnen j'appartiens. begrijpen. En Israël, De meeste kinderen van deze generatie leven in Israël. les enfants de la deuxième génération. Il y a quand même énormément de survivants Ze qui zijn ont fait leur alia. voor, Juste na, après la guerre. tijdens de oorlog gevlucht. Même ceux qui l'ont fait En iedereen plus van mijn tard, generatie is nu on a 50, 60 jaar l'Allemagne oud. juste au bon moment aussi. Mais disons, notre deuxième génération est fortement représentée en Israël. Parce que tous les gens de ma génération ont Ze leiden in het entre land, 50 et Israël, 60 ans. verschillende Ce sont les beroepen. gens qui dirigent le pays. Ce sont les gens qui sont dans des tas de professions. Il y en a beaucoup dans le monde de la création. Dikwijls in het domein van de Soit dit en passant, creatie. énormément. Et on dit en hébreu, In het Hebreeuws noemen we onszelf Dosheni, tweede generatie. C'est exactement de quoi on parle. Niemand weet echter wat dit echt betekent. Et je me suis dit, mais au fond, qu'est-ce que Ik vroeg me af wat mijn generatie eigenlijk is, hoe ik mezelf kan definiëren. Quelle est mon identité en fait? En quoi ma judéité, Wat kenmerkt mijn Joods pourquoi est-ce qu'elle a zijn? été marquée? Il y a plusieurs manières d'être juif. Er zijn verschillende manieren om Moi, je Jood te suis zijn. juif, laïque, en tout cas non croyant, Ik ben ongelovig, non niet pratiquant, praktiserend, mais traditionnel. maar wel traditioneel. Je célèbre les fêtes. Ik vier de Je vis verschillende en Israël, feesten. et là, toutes les fêtes sont instituées dans le quotidien. J'ai des enfants, j'ai appris par eux ce qu'était Ik heb eigenlijk de feesten geleerd door mijn kinderen in Israël. ça. On n'allait pas à la synagogue. Wij gaan zo goed als niet naar die synagoge. Ik begrijp niet wat men daar zegt. Ik ken geen Hebreeuws. Je lisais pas l'hébreu. Donc j'ai compris que dans cette espèce de peuple juif, il y Er a zijn des dus juifs qui sont gelovige, juifs, croyants et praktiserend Joden pratiquants. in Et ça verschillende va gradaties. du light à l'hyper-orthodoxie. Et moi j'appartiens à une autre partie, à cette partie des gens qui se définissent comme laïcs, Ik hoor bij de atheïstische of seculaire groep. lequel est le meilleur terme pour me définir. En tout cas, je ne crois pas en Dieu. Pourtant, Ik geloof je niet in God en toch ben ik j'essaie de Jood. comprendre Ik où zoek sont les dus racines ergens de ma judaïté. naar de wortels van Elles mijn sont dans le Jood code de zijn. mon père. Moi, ma judaïté Ze zitten in de repose holocaust van mijn vader.
Ze gaan niet terug tot aan de vernietiging van de tempel in het respect voor de cultus en het geloof in God. Ze zitten elders. Zoals voor veel overlevenden was het voor mijn vader onmogelijk om te vertellen over zijn verhaal. Ik wist dat ik hoorde bij de groep Joden die voorbestemd was voor de vernietiging. Maar ik kende het eigenlijke, echte verhaal niet. Anderzijds heb ik beslist om me in Israël te vestigen. Dus ben ik ook een Zionistische Jood. Ruw gezegd leeft de helft van de Joden buiten en de andere helft in Israël. Je kan Jood, gelovig, praktiserend, antizionistisch zijn. Er zijn veel soorten Joden, vooral orthodoxe in Israël, die de staat Israël niet erkennen. Zij redeneren dat als iedereen niet religieus is en gelovig is, zal de Messias niet terugkomen. En Israël zal niet bestaan. Ik wil het niet hebben over de Joodse oorlogen. We zouden er een week kunnen over praten voor we aan het tweede hoofdstuk zitten. Toch ben ik naar Israël vertrokken. Ik was in België lid van een vereniging van jonge socialistische Joden, Hachomer. Daar heb ik het bestaan van Israël ontdekt. Thuis kreeg ik geen zionistische opvoeding. Dat gebeurde in de vereniging, waar ik allemaal generatiegenoten ontmoette. Dat weet ik nu ik mijn boek geschreven heb. Nu ik reacties krijg van vrienden uit mijn jeugd, besef ik dat we generatiegenoten zijn. Allemaal kinderen van die tweede generaties, waar we eigenlijk nooit over gesproken hebben. Wij waren gewoon bezig jong te zijn, genieten van het leven, denken aan de toekomst, zonder eigenlijk het verhaal van onze ouders te kennen. Zoals u weet, sprak men in de jaren 1985 ook niet echt over deze periode. Er hebben toch een paar belangrijke historische evenementen plaatsgevonden en er zijn enkele grote werken verschenen, Shoah van Claude Lanzmann, Maus van Spiegelman, Klarsfeld, Raoul Hilberg. Er bestond eigenlijk een hele nieuwe literatuur. Men ging op een bepaalde manier kijken naar dit nabije verleden. Dit is laat begonnen. In 1945 las niemand Is dit een mens van Primo Levi. Niemand was erin geïnteresseerd. Men wilde de wereld van morgen opbouwen en de donkere bladzijde omdraaien. Men dacht dat de zwarte vlek was uitgewist met de processen van Nuremberg. Maar zo gaat het niet, zo werken trauma's niet. Je kan ze niet weggommen. In de domeinen van de literatuur, het onderzoek, de cinema, het theater ook, werd erover geschreven. Je kan al dan niet houden van tv-series zoals Holocaust, of films van La Vita è Bella, Schindler's List, of nog van Le Rafle du Veldiv. Eigenlijk heeft dit allemaal niet veel belang. Dat telt niet. Wat telt, is dat de cinematografische wereld zich vult met ongelooflijk veel films, televisieseries, drama's, documentaires. Zo is er bijvoorbeeld Modus Operandi. De film dateert van ongeveer 10 jaar geleden en vertelt over de Shoah in België. De eerste generatie is stilaan aan het verdwijnen en wil zoveel mogelijk getuigenissen achterlaten en de tweede generatie wil deze zoveel mogelijk verzamelen. Het is noodzakelijk om deze bladzijde uit de geschiedenis echt te gaan neerschrijven. Ik was volwassen in een tijd waarin de Shoah sterk aanwezig was, maar in mijn kindertijd bestond dit helemaal niet.
Jusqu'à l'âge de 19 ans, Tot wanneer ik 19,5 jaar oud was, on n'a jamais parlé de la Shoah. werd in de klas nooit gesproken over de Shoah. Il n'y avait pas de bande dessinée sur la Shoah. Er bestonden geen stripverhalen over. Traité de cette période. Mijn kennis over de geschiedenis komt uit Et en tant que stripverhalen, gosse, la bande niet van dessinée, school. c'était un moyen assez extraordinaire de pouvoir découvrir des sujets. Toutes mes connaissances en histoire, Ik heb eigenlijk alles geleerd van de verhalen in Robbedoes. j'ai tout appris par les histoires de l'oncle Paul dans Spirou. Quand il y a des trivia à la télévision, Wanneer ik met mijn vrouw, je regarde avec die ma femme Frans is sur les eigenlijk, chaînes françaises, naar de Franse tv kijk, ken ik dankzij Robbedoes de antwoorden bij Question pour un champion. ça a été ma culture historique. Dat was eigenlijk mijn historische Et cultuur. dans Tintin, qui était Ook un in concurrent de Spirou quand j'étais Kuifje gosse, bijvoorbeeld il y avait de la bande dessinée. kwam veel geschiedenis aan bod. C'était vraiment il y avait Alix l'intrépide Er was Alex, qui racontait de onversaagde, vertelde veel verhalen over de oudheid. l'Antiquité. Très très documenté. En ook in Asterix van Goscinny Même Astérix. En was fait, Goscinny, quand il eigenlijk écrivait heel Astérix, il était sterk hyper en documenté. stevig Quand il raconte gedocumenteerd. Astérix aux Jeux Olympiques, In Asterix en de Olympische Spelen heeft hij het oude glorieuze Athene pas l'Athènes qu'on visite. van de Olympische Spelen geconstrueerd, niet het vernielde en bankroete Athene van vandaag. Donc, pour moi, ces bandes dessinées m'ont beaucoup nourri. Et la bande dessinée est devenue pour moi, De strip werd voor mij het middelbuitstek om mij uit te drukken. je pense que l'homme, Ik geloof dat een mens beelden en verhalen nodig des heeft. dessins rupestres dans les cavernes. À Lascaux, Dat is de à reden waarom Altamira, men grootschilderingen terugvindt in avant que le Lascaux langage existe. en Altamira. Alors, il y en a qui Stond, faisaient la chasse, gingen enkele mensen jagen, andere mensen looiden de huiden, et il y en a qui dessinaient. anderen zorgden voor de barbecue en nog anderen tekenden en vertelden verhalen. Je ne sais pas chasser, je ne Zoals sais pas ik. tanner. Ik kan jagen, ik kan wel een beetje barbecue doen, maar eigenlijk kan ik beter Et tekenen. j'ai toujours voulu raconter des histoires et c'est un peu pour ça. Ik heb altijd verhalen willen vertellen. Dus probeerde ik het al toen ik een klein jongetje Dans was. mon histoire maintenant personnelle et familiale, In mijn persoonlijk en familiaal verhaal il s'est passé que verliet en ik het allant en huis Israël en trok naar Israël. et en quittant la maison, parce qu'en fait voilà, j'ai quitté la maison. Il n'y a pas une autre manière de dire ça. Je suis parti faire ma vie. Il y a des enfants qui quittent la maison à un certain âge. Aujourd'hui, il y a des parents qui se lamentent parce que leur gosse de 33 ans revient habiter avec eux. Non, moi j'ai quitté la maison. à Ik 19 vertrok ans om et mijn demi. eigen leven te gaan leiden toen ik 19 jaar was. Par ma jeunesse, en ayant découvert Israël, j'ai senti en arrivant là-bas, comme touriste à l'âge de 15 ans, on était Als allé 20-jarige voelde ik mij eigenlijk een toerist toen 3 ik semaines de kinderen travail, aankwam. 3 semaines de vacances, avec 40 jeunes de mon âge. Ik werkte 6 weken met leeftijdsgenoten uit Luik, Antwerpen en Brussel in een kibbutz. Que j'avais mes racines 3 là-bas. weken werken, 3 weken Et vakantie. je veux le dire ici en Belgique. En toen heb ik eigenlijk mon pays gevoeld natal, dat mijn parce wortels que daar lagen. Des fois, on me demande à juste Soms vraagt men mij waarom ik België heb titre, verlaten. quitter la Belgique. C'est vrai, c'est une question tout à fait. Maar mijn antwoord is, ik heb België niet verlaten. Ik ben Belg gebleven. J'ai pas quitté la Belgique. Je suis resté très belge. J'ai gardé toute ma culture belge. La preuve, ce livre. Het bewijs eigenlijk is dit boek. Si c'est pas la Belgique. Dit is eigenlijk het grootste bewijs van Belgitude. Toujours continué à aimer la Ik Belgique. blijf altijd van België Les houden. moules, les frites, Ik ben dol la op pêche. mosselen, frieten, chocolade en bier. Mais, et en plus, je n'ai jamais souffert de Ik l'antisémitisme. heb in België ook Toujours été nooit geleden onder soit le seul antisemitisme. juif dans mon école, soit le seul Ik juif was dans ma altijd de classe. enige Jood op school of in mijn Je klas. suis né à Liège. Ik ben Je suis geboren né in à Serrain-sur-Meuse. Dat is eigenlijk nog stukken erger dan Luik. Et il y avait pas tellement, il y avait pas une grande communauté juive. En daar bestond natuurlijk geen grote Joodse gemeenschap. J'étais souvent le seul juif de toute une école de plusieurs centaines d'élèves. Als er al een andere Jood op school Je zat, savais même pas. dan wist ik het niet. Donc, j'ai quand même senti que Ik voelde wel dat ik door dat andere familiale verleden, à cause de l'histoire, door de oorlogsgeschiedenis van mijn volk, il y avait quelque chose qui verschilde était van mijn différent, klasgenoten. entre mes condisciples et moi. Ils allaient au cours de catéchisme. Zij moi, volgden j'allais au catechese, football à ce moment. ik speelde voetbal. Ok, c'était clair. Ils faisaient leur communion à 12 ans. Zij deden hun communie om 12 jaar. Une robe blanche et de Ik brandde van verlangen om een wit kleed te dragen en een hostie te proeven, disait, t'as pas le droit de rentrer. maar ik mocht de kerk niet in. Je restais Dus devant l'église et ik je wachtte buiten. Et puis ils m'amenaient leurs photos. Ze toonden foto's met hun wit kleed en hun monnikskap. Ze toonden mij hun Nieuw Testament en hun hostie. J'étais jaloux, En ik was, ja, eigenlijk een beetje jaloers. entre guillemets jaloux. J'ai fait ma bar mitzvah, Ik deed mijn bar mitzvah, mais ça a été une cérémonie. maar ik heb niks begrepen van de ceremonie.
De Hebreeuwse en Jiddische tekst heb ik van buiten geleerd, maar mijn judaïsme was eigenlijk heel vaag. Ik voelde me nooit anders op school. Gewoon omdat mijn ouders een ander geloof aanhingen. Ik was een gezellig, joviaal kind. Ik speelde voetbal, ik voelde me goed in mijn vel. Maar als 15-jarige bezocht ik die eerste keer Israël. En op die leeftijd begon ik echt na te denken. Ik voelde dat dit de grond van mijn voorouders was. Niemand heeft mij dat aangepraat. In feite is Polen het echte land van mijn voorouders. De ouders van mijn vader zijn er geboren, maar thuis was Polen van de kaart geveegd. Mijn vader spreekt geen Pools. Hij haat Polen en hij noemt de Polen meer antisemitisch dan de Duitsers. Ik voel me dus niet Pools. Ik heb enkel een Poolse naam. Mijn wortels lagen dus duidelijk niet in Polen. In België was ik de eerste in België geboren Belgische Kiska. Ik voelde me goed, want al die vragen heb ik me als kind nooit gesteld. Toen ik in Israël voor aankwam, die eerste keer voelde ik iets. Moeilijk uit te leggen, een beetje zoals liefde. Waarom vertel ik u dat? Eerst en vooral, dan moet u me straks de vragen niet stellen. Maar ik had problemen. En het leven was eigenlijk ingewikkelder dan wat ik dacht. Blijkbaar was die onbezorgde jeugd gemarkeerd door iets waaraan ik door die afstand en met de jaren vorm kon geven. Maar ik kon het nog niet echt analyseren. Si on m'avait posé la question à l'âge de 20 ans, ou à l'âge de 25 ans, ou à l'âge de 35 ans, est-ce que je suis un enfant de la deuxième génération? Tot mijn 35ste zelfs zou ik uit de lucht gevallen zijn als men mij vroeg of ik een kind van de tweede generatie was. Ik dacht dat het ging, maar het ging niet. Iets woog op me. Aan de oorsprong van dit boek ligt een tweede, heel belangrijk familietrauma. De zelfmoord van mijn kleine broertje in 1988. Vanaf dat moment begon ik aan introspectie te doen om het onheil te begrijpen. Waarom gebeurde dit? Van waar kwam dit? Waarom was mijn familie zo slecht weggelegd voor het leven? Ik was 34 en ik was helemaal in shock. En ik bezat nog niet de afstand om het echt te analyseren.